24horas.com está aquí en Bogotá, Colombia. Nos está aquí por la casa residencial de embajadora de Reino Holandês, donde está tomando lugar un evento más especial, donde diferentes socios que están negocio con Colombia, Reino Holandês, incluyendo Islas del Caribe, también juntos para celebrar Día del Rey, un evento más o menos donde estamos diferentes coisas douche de Holanda, maneira poffertjes, stroopwafels, queijo holandês. Dus dan ga je een taste de lo que te trata Holanda, decoração, tabata full de ambiente também de lo que te trata e colônia oranje de Holanda. E 24 horas, guardo invitar para você não estar aqui. Nós conversar naturalmente com a embajadora, senhora Reina Buys, que ainda conta-nos tique de conceito tras de evento aqui mirando para mim con tanta parte evento aquí den dos, pues una celebración den día con diferentes partners comercial y también el siguiente día una recepción. Vandaag is de eerste dag van Koningsdagviering 2025. We hebben bedacht dit jaar, we doen het een beetje anders. Want we willen eigenlijk mensen met wie wij werken in alle sectoren, alle gebieden in Colombia met elkaar in verbinding brengen. En dat is zo'n diverse groep, we dachten daar moeten we ruimte voor bieden. En vandaag is het dus gelukt om zowel bedrijven als niet-governementele organisaties, als vertegenwoordigers van ministeries en alle socials die wij hebben in Colombia bij elkaar te brengen. Te laten zien aan elkaar wat we doen, waar Nederland bij ondersteunt. En ook door met elkaar kennis te maken, nieuwe ideeën op te doen. Van wat kunnen wij leren van anderen, hoe kunnen wij verbinden. En er werd me bijvoorbeeld gevraagd, hebben jullie financiering voor een niet-governementele organisatie? Ik moet nee zeggen. Maar ik kan ze wel verbinden aan een bedrijf wat daar werkt. En dan kun je toch iets betekenen voor elkaar. Dus die verbinding is heel erg belangrijk. We hadden 3 woorden gekozen voor deze bijeenkomst. Het was samenwerken, verbinden en innovatie. En ik denk dat als je die 3 dingen combineert, dat je een hele mooie mix hebt van wat wij proberen te doen in Colombia. Ik vertegenwoordig net zo goed Aruba, Curaçao en Sint Maarten in mijn rol als ambassadeur van het Koninkrijk der Nederlanden. En door de nabijheid van de landen in de Cariben met Colombia is er een soort natuurlijke relatie. En die gaat al heel ver terug. Ik was recent op Curaçao. Aruba is nog pending, dat komt. Maar het kwam net niet uit qua planning. Ik was op Curaçao en bezocht daar bijvoorbeeld het Joods Museum. En dan leer je dat de Sephardische Joden die moesten vluchten uit Portugal en Spanje via Nederland bijvoorbeeld op Curaçao zijn terechtgekomen. En deze Joodse gemeenschap was altijd een gemeenschap van handelaren. Dus die zagen allerlei mogelijkheden om met het noorden van Latijns-Amerika handel te drijven. En zo zijn er relaties ontstaan. Ik heb mij laten vertellen dat er 62 families zijn afkomstig van Aruba en Curaçao alleen al in La Guajira in het noorden van Colombia. En het opzoeken weer van die verbanden geeft zo mooi weer wat onze gemeenschappelijke geschiedenis is. En dat is prachtig. En dat het dan teruggaat tot koning Willem I en Simón Bolívar, die toen al met elkaar afspraken maakten, was geweldig. En daar bouwen we nog steeds op. Ja. Daar komt een speciale viering voor, hè? Of herdenking? Ja, volgend jaar dan bestaan formeel 200 jaar diplomatieke relaties tussen de landen. En natuurlijk geven we daar aandacht aan. En natuurlijk horen daar de eilanden bij. Want onze Caribische landen hebben daar een enorme rol gespeeld. Dus die zijn daar onderdeel van. En hoe vond u het om vandaag wat poffertjes en stroopwafels te eten? Dat is natuurlijk altijd erg leuk. Want dat zijn natuurlijk toch wel iconische producten uit Nederland. Die hier ook erg gewaardeerd worden. En dan is het leuk om dat te kunnen delen met de Colombianen. Ja, morgen hebben we de formele receptie. De cocktail, zoals ze dat hier in Colombia zeggen. Met de collega's van diplomatieke corps, maar ook de autoriteiten van Colombia
En nog een aantal vertegenwoordigers van bedrijfsleven en het maatschappelijk middenveld. Maar vorig jaar hadden we zoveel mensen op die ene avond. Dus we gaan het een beetje scheiden. Dan hebben we hier wat meer capaciteit. En morgen ietsje minder. En dan kunnen we het goed combineren. Dus daarom hebben we het over 2 dagen verspreid. En we gaan kijken of dit een goede formule is om die te herhalen of niet volgend jaar. Tabata embajadora para Reino Holandés estacionada aquí na Colombia, donde conoce 13 papo una entrevista interesante con él, donde que la explica pues con importante relación den Caribe, Colombia y naturalmente Holanda. Voor de caso de embajadora de país bajo Holanda, amita Mark Benson Dance por 24horas.com no está, prometen noticia. Perdón.